In het komend theaterseizoen toer ik met mijn lievelingsopera Carmen door het hele land. Ik noem me de musical onder de opera's. Waarom? Want er komen een aantal deuntjes voorbij die iedereen kent. Maar ook deze. Passie, dood, jaloezie, lust. Dan zou je misschien kunnen denken dat ik aan het schoonmaken ben, dat komt heel veel voor schoonmaakreclames. Maar het is de habanera uit de Carmen. Je kent veel meer opera dan je denkt. Wil je kaartjes bestellen? Ga naar crossover.nl en bestel snel.